Na de ontmoeting tussen de bondsvoorzitter, de Ligeon werknemersorganisatie, het bestuur en Humphrey Hasrat, interim manager van Ligeon, heeft de heer Hasrat ook nog een ontmoeting gehad met journalisten, waarbij hij dan is ingegaan op aantal zaken rond Apotheek Ligeon. Wat gezegd mag worden is dat de vorige managers toch wel er niet een geweldige zaak van hebben gemaakt wanneer het aankomt op Ligeon. Vandaar dat Hasrat er met het bijltje zal haken. Er zullen heel wat veranderingen en heel wat nieuwe dingen en ook heel wat besluiten worden genomen om Ligeon weer gezond te maken. U hoort interim manager van Ligeon, de heer Humphrey Hasrat. Meneer Hasrat, u zegt op dit moment is er geen ruimte voor een loonsverhoging. Wanneer denkt u dat dat wel zal zijn? Wanneer ik in een open gesprek met de bond ga kijken naar het aantal personeelsleden, het aantal recepten wat daar verwerkt worden. Je hebt namelijk een maat. Ik kan bijvoorbeeld zeggen, een gemiddelde apotheek verwerkt 100.000 recepten met een personeelsaantal van 10. En daar is een apotheker bij, zoveel assistenten en dergelijke. Dan heb je dus een reëel personeelsbestand. Mijn eerste opmerking is, wauw, zoveel personeel bij Ligeon, waar komen ze vandaan? Lijkt wel een landicantoro. Dan ga je praten over sanering. Hoe saneer je? Natuurlijk verloop, efficiënter maken. En dan ga je kijken naar hoe is het management geweest de afgelopen tijd. Nou, dan blijkt een paar rare dingen te zijn. Ik heb de bond voorgesteld, een aantal harde dingen. Interne zuivering. Je mag het weten. Er zijn 9 bestuursleden bij een kleine organisatie als Ligeon. Ik heb de aandeelhouder gezegd, je moet het terugbrengen naar 3. Dat is mijn eis. Dan ga ik 9 mensen betalen om dat ding te besturen. Nu? Bijna 50. Veel te veel. Als je het me aanvraagt. Als ik kijk naar het aantal recepten wat verwerkt en ik ga het vergelijken met de andere apotheek, dan, ik wil bijna zeggen dat, ja, bijna 50 toch? Even. Volgens mij heeft Quota van ons bijna even grote omzet als Ligeon. En bij Quota heb ik de helft van de mensen, of misschien minder. 5? Ik kan een beetje een vergelijking maken tussen Quata filiaal, SEPT en Ligeon. Ik werk met 5 mensen daar. Buiten daarover een waarschuwingsbrief zal worden ingetrokken. Zou u even duidelijk naar ons toe willen zijn? Wat is die waarschuwing naar de bond inhoudt? Waarschuwing naar de bond? Nee. De 3 leden, die zijn, u weet er meer van hè? Ja. De 3 leden zijn, zonder toestemming, hebben ze de bedrijfsruimte verlaten. De directeur, de vorige, ik ga niet in een Johario Truzu met de bond. De vorige directeur zegt, ik was lijfelijk aanwezig. De mensen zijn weggelopen, vakbondsvergadering. En ze hebben van niemand toestemming gehad. Dat betekent, je bent onwettig afwezig. En daarvoor heeft hij ze een waarschuwing gegeven. Dat is het verhaal wat ik heb overgenomen. Als er de afgelopen periode is er toch wel vaker gestaan bij Ligeon en ze zijn ook vaker in de media geweest. Geeft dat niet een negatieve naam aan Ligeon, aan de apotheek zelf? Wat vaker is, ik heb hier van 3 dagen staking. En daar heeft de rechter een oordeel over gegeven, onterecht. En wanneer dat een negatieve naam is, ik weet het niet. Ligeon, moet ik u eerlijk zeggen, toen ik het overnam, is het eerste meest positieve wat ik daar heb ervaren is dat de klandizie zeer positief is. Dat het een zeer klantvriendelijke apotheek is. Dus wat dat betreft heb ik ze direct een compliment gemaakt. Dus met snelle scans en ook dus de mening van andere mensen die voor ons daar de zaak monitoren, is Ligeon een zeer cliëntvriendelijke apotheek in een volksbuurt. En dat doet ons
als SETF'er en zeker ik als zeer politiek geëngageerde persoon, doet het erg pijn als je in een volksbuurt zo'n goede entiteit hebt en het wordt gesloten. En dan volgens de rechter ook onterecht. Dan ga je wel in een buurt waar het al relatief moeilijk genoeg hebben en we ons best doen de mensen goede service te geven, ga je de mensen die service onthouden. En ik wil niet oordelen over de RGD, maar ik heb inderdaad hetzelfde. Je gaat bij de RGD en komt niet terecht. Dan trekken de mensen naar Ligeon. Dus dat doet inderdaad pijn. Meneer Hasrat, om terug te komen op eventuele sanering. Als je merkt dat de bond niet wil meewerken of wil overhouden, gaat het vanuit de leiding zelf gebeuren? Wat noemt u saneren? Het personeel. Ik kies nooit voor in eerste instantie mensen naar huis sturen. Daar kies ik nooit voor. Ik maak het bedrijf efficiënter. We gaan de omzetten verhogen en we gaan de openingstijden kunnen verruimd worden, de diensten kunnen verruimd worden. Daar hebben we wat plannen voor klaar. We hebben nu al toestemming van Volksgezondheid om een aantal zaken dus extra te kunnen doen, waardoor we dus het personeelbestand optimaler gebruiken. Maar wat dat betreft ben ik een moderne manager. Ik heb de ziektestaat van 2 jaar vergeleken. En ik zit hier elke dag met mijn medewerkers zo te kijken naar de ziektestaat van wat we hebben. Het is ongelooflijk hoeveel ziekteverzuim er in dit land zit. Dat weet u bij landje, weet u het, maar ook bij bedrijven als SZF. Ik ben tot de conclusie gekomen dat ik bij bepaalde onderdelen, bijvoorbeeld, permanent 3 mensen afwezig heb, wegens ziekte. En als je, ja, dagelijks. Als je 3 mensen tegen de lonen die betaald worden afwezig hebt, dan betaal je dus 3 mensen voor niet werken. Neem een gemiddeld loon van 3000, want de particulier betaalt een beetje beter dan land misschien. Als ik 3 mensen 3000 per maand minder betaal, dat is dus 9000 maal 12, is 90 plus 18, 108.000 gooi ik elk jaar weg voor mensen die niets doen. En wanneer je gaat kijken naar de grafieken van ziekteverzuim, waar zitten we, internationaal, nationaal? Wel, toen ik in Nederland werkte, ben ik maar aapgeschrokken, zeggen ze. Toen mijn manager me riep, zegt, luister eens, voor dit jaar heb je recht op 2 ziekendagen. Ik zeg, ja kijk, ik zeg, hey, dit is de norm. En op het moment dat je boven die 2 ziekendagen kwam, werd je geroepen voor een gesprek van, maar hoe komt het dat je nog een dag extra ziek bent? Dat wil niet zeggen dat je niet ziek mag worden. Iedereen mag ziek worden. Maar een griepje, wegblijven zomaar. Zoals ik het hier in Suriname meemaak. En wat we in Suriname ook hebben, is dat een patiënt komt van de dokter en op dat briefje staat er, hier bij het SZF zie ik het elke dag, voor de heer Hasrat wordt 2 dagen ziekteverlof noodzakelijk geacht. En als je vraagt wat er is, hij heeft zijn pink verzwikt. Hij heeft 2 dagen ziekteverlof. Los van het feit dat mensen brieven gaan kopen hoor. Dat is een ander, dat kent u als pers. Mensen gaan een brief halen bij een bepaalde dokter. Maar die man zijn pink is verzwikt. Wat voor werk doet hij? Hij is portier. Hij heeft zijn pink niet nodig om portierwerk te doen. In het leger zeggen ze, hij is vrij van zijn rechterpink. Hij mag zijn rechterpink niet gebruiken. Maar alle andere dingen kan hij wel doen. En dat is wat ik zeg toen ik zei, ik ben een ander soort manager. De vakbonden in Suriname moeten ook leren dat efficiëntie moet beantwoorden. Dit land nooit veranderen. Mensen die altijd ziek blijven. Mensen die voor elk wisselwasje het bedrijf sluiten. En dan moeten we zien te overwinnen. En na enige tijd moeten we dan zeggen van ja, we hebben wel gestaakt, maar je moet betalen voor mijn stakingsdagen. In andere landen, ILO zegt niet dat de werkgever verplicht is je geld te geven. Er staat er geen enkele ILO-conventie van, ik moet je betalen voor je stakingsdagen. Maar dan ga je staken en daarna komt de onderhandeling over uitbetaling van stakingsdagen. Not in my watch.
Waar ik werk gaat die niet betaald worden. Je hebt het recht om te staken, je mag vechten. Als je hebt gewonnen ga je je betalen voor je loonsverhoging of wat je hebt gewonnen. Maar je stakingsdagen zijn voor jou. Zijn niet voor de werkgever. Hier in het land hebben we een traditie ontwikkeld. We gaan betalen over uitbetaling van stakingsdagen. Meneer Hasrat, meneer Salons heeft het op verschillende momenten en ook in verschillende interviews aangegeven dat Ligeon, zoals u dat net hebt aangegeven, nu een beetje moeilijk vaarwater is om loonsverhogingen te geven. Die geeft hij ook steeds aan van waarom hebben ze dan een juridisch adviseur aan wie zij zoveel moeten betalen wanneer ze toch het financieel moeilijk hebben. Ik heb nog nooit zo'n goedkope juridisch adviseur gezien. Ik heb de vorige keer een rekening gezien en ik kan u eerlijk zeggen van ik ben best tevreden. En dat hoort bij het totaalplaatje van een bedrijf. Een bedrijf heeft kosten en een van de kosten die je maakt is dat je goed juridisch advies inwint om je bedrijf te kunnen draaien. Dus ik weet niet op welke bedragen meneer Salons wil bepraten, maar het is een normale bedrijfsvoering. Meneer Hasrat, u zei er is een onderzoek gaande naar verschillende dingen die zijn voorgedaan hebben. Wanneer krijgt u de resultaten van het onderzoek? Wanneer verwacht u? Wanneer is het onderzoek gestart? Kijk, de accountant, de huisaccountant, is nog niet klaar. Ze zijn blijven steken ergens in 2014. En wij weten van een aantal zaken die daar gebeurd zijn ten aanzien van aanschaf van medicijnen, ook elders. En een andere zaak is van personeelsbeleid, hoe dat de afgelopen periode heeft plaatsgevonden. Dat we daar dus zeer kritisch tegenover gaan kijken en een aantal mensen daarover inderdaad ook gaan aanspreken van luister eens. Het is niet mooi wat je gedaan hebt toen. Maar wie controleert, heer Hasrat, het rijden en zeilen binnen een apotheek? Hoe bedoelt u? Wanneer u zei er zijn wat dingen gebeurd in Ligeon en ik bedoel, ze hebben een eigen structuur van directievoering en zo, maar staat er nog iemand daarboven die controleert over hoe de zaak. De structuur is heel simpel. Ligeon is een NV, 100% dochter van het SEPT. De aandeelhouder is SEPT. Daarvoor is er een bestuur. Door omstandigheden buiten mij om en voor mijn tijd is dat bestuur veel te groot en te log. Dat moet ingesaneerd worden, is mijn eerste eis geweest. Er zijn beslissingen genomen door vorige interim managers en besturen voor een aantal zaken waar ik niet zo eens mee ben. Het aangaan van bepaalde huurovereenkomsten, het aantrekken van personeel, dat soort zaken. Het aanstellen van adviseurs. En de aandeelhouder heeft teruggebracht, toen zaken zo misgingen. Zover mij bekend heb ik nergens op schrift of mondeling van een klacht gehoord. Maar daarom zeg ik van, ik ben nu interim manager, ik word met zaken geconfronteerd en vanuit mijn visie anno 2019 zeg ik, dit hoort niet bij een efficiënte bedrijfsvoering. Ik ga daar niet mee verder. Not in my watch zeggen ze dan. In mijn periode gaat dat niet getolereerd worden. Is Ligeon altijd nog problemen van het? Nee, Ligeon was te koop. Het was eerst een particulier, daarom heet het Ligeon. Dus apotheek Ligeon van de oude gerenommeerde apotheker Ligeon die aan de Stad-Hoevenbrugstraat was. Een van de oudste apotheken. Ik heb het genoegen gehad bij hem thuis te zijn, te komen. Ik was goed op zijn zoon. En ik heb de oude Ligeon nog meegemaakt. Zeer gerespecteerde burger. Zij hebben apotheek Ligeon later daar op Latour gehad. En op een gegeven moment door omstandigheden was het te koop aangeboden en heeft het SEPT gekocht. Eigenlijk op voorspraak van mensen, want het zou gesloten worden. En toen hebben bepaalde mensen gevraagd van, wil je het niet overnemen om het te laten voortbestaan. En zo is het in handen van SEPT.